Er zou van de middenstaar gewoon meer wien komen en er zou staar gewoon meer zinnen komen. En dan merken we dat als die zinnen er terugkomt, is het warm. Flink warm ik. Maar die wien joeg nog wel een koeltje. Ik van de skippers van het scootjesiel natuurlijk. En voor alle wettersporters in Nieuws provincie. En het weekend morgen stiert bal van de zinnen en de simmerwarmte. Joen en vannacht. Joen is nog zo'n 22 graden en dat om een uur wacht in. Maar flink wat zinnen. De wind mag er nog wijzen, matig en vrij krachtig en die komt dan uit wat eerst waait. Vannacht jouwt de wind hem stadig om wat meer del en het wordt helderder en helderder. En dat betekent een temperatuur zit tussen de 13 en de 15 graden. De hegere temperaturen op de eilanden. De wind eerst wat eerst en die wordt zwak of matig. Morgen een stroomdag, een simmerdag, een warme dag, maar flink hege temperaturen. Morgendag, de zinnen er volop bij. Voor de stroom, ja, voor de simmeractiviteiten in onze provincie, fantastisch natuurlijk. En voor iedereen die op vakantie is in onze provincie. En de temperaturen die liggen morgen samen bij de 24 tot 27 graden in het kustgebied en zo'n 28 of 29 graden op de orenplakken. En dan is het al een hete dag, maar een zwak ontmatige wind en die komt uit eerst ontmatige eerst waai. In de jontijd nog volop warmte, goed voor de barbecue en dan op naar het weekend. Manje en Tiesje, 2 dagen mooi hege temperaturen hier. Nou op Manje zo'n 30 graden, gemiddeld een tropische dag, maar flink wat zinnen. Op Tiesje al wat meer bewolking, 29 of 30 graden en op Waasje nog wat meer bewolking, zo'n 28 of 29 graden. En ik denk in de jontijd en in de nacht komen ze op een ruin of tonger bij. We maken Manje, maar we hebben in het hitte simmerwaasje.